Ja, hier ook nog. Deze ook nog. Ja, dus je komt genoeg tegen. Ja. In het raam van het project Ik Jut organiseren het Natuurcentrum Amelon een opromactie op het strand. Goed 30 vrijwilligers gaan met griepers, poeden en wanden op paard om het strandskind te mijntjen. Ik woon natuurlijk op het eiland. Ik hou van een schoon strand en ik denk dat iedere bezoeker daar ook wel van houdt. Dus het is belangrijk dat we het strand met elkaar schoon houden en dat troep niet in de zee of in de dieren van de zee komt. Iedereen is hartstikke enthousiast. Ja, wij gaan eerst 5 kilometer lopen. Dan worden we getrakteerd op een heerlijke lunch als het goed is en dan gaan we nog weer een keer 5 kilometer terug. 1, ik vind strandwandelen leuk. En 2, het is nuttig werk. Dus je verbindt 2 dingen en gewoon zorgen dat het strand schoon is. Dan vind ik het strand van Ameland over het algemeen wel redelijk schoon. Maar ondanks dat vind je toch nog van alles. Maar er ligt wel wat. Hele kleine stukjes, hele grote stukken. Ik heb nog een Chinese penseel gevonden. Nou, dat soort dingen dus. Ja, ik weet niet wat het is. Het kan plastic zijn. Als ik het niet kan breken, is het vaak plastic. Ja, dus het is plastic. Plastic vervuiling is een wereldgroot probleem. Maar dit is dan een manier om het in je eigen omgeving op te lossen, wil ik niet zeggen, maar toch iets te doen. Het valt mij tegen wat we hebben gevonden en daarmee bedoel ik de zakken zitten voller dan ik had verwacht. Ja, er is meer troep dan ik had verwacht, toch nog. Maar, daar staan we hier ook niet voor niets.